We hebben het plan om ons te concentreren in de melkbatoosfabriek. We hebben nu staan. Daar hebben we kansen in binnen- en buitenland. Daar willen we graag snel op inspelen op die groei en vernieuwing. En bij de producten werden het bedrijf eigenlijk van oorsprong van afstand beschuit en breien. Ja, dan zullen we die kansen toch minder. Het past wat minder bij onze internationale ambitie om het verder te exporteren, zeg maar. Ja, dus de markten, die volumes ben ik wat aangenomen. Ja, op een gegeven moment komen we op een punt dat we zeggen, nou, dan maak je wel even de keuze om verder te investeren in melkbatoos en er verder in te groeien. Ja, en te desinvesteren in beschuit en breien. We hebben flink wat personeel omrin in Haarlem en Broeksterwaard. Hoeveel mensen je het krijgt? Nou, in totaal hebben wij ongeveer zo'n 130 mensen op een lijst. Wij kunnen een aantal mensen wel herplaatsen vanuit de oude vestiging hier. En we willen hier eigenlijk ook nog wel wat uitbreiden, zeg maar. Het is net realistisch dat we iedereen daar weer een plekje in kunnen. Dus helaas hebben we van een beperkt aantal mensen afscheid nemen moeten, zeg maar. We deden van Rinne gesprekken met de ondernemersraad en met de vakbond, zeg maar, hoe we dat het beste oplossen kunnen, zeg maar. Ja, dat is nou aan de gang, zeg maar. Ja, en dat is pas duidelijk hoe aan dat proces al rond is, zeg maar. Het lijkt net wel een zwiere dobber voor het personeel. Ja, vooral voor, ik werk zelf ook meer dan 30 hier bij mijn eigen bedrijf. En ik ga best een protte mensen die in beschuit en breien ook al heel lang werkzaam binnen. Ja, voor die mensen is het natuurlijk wel heel erg jammer dat ze misschien net tot pensioen dat herrie komt, zeg maar. Maar ja, helaas is de werkelijkheid even anders, zeg maar. En naar het Haarlem zei de koekenfretters, maar bij dit stukje verdwijnt er wel een stukje geschiedenis uit Haarlem. Wat betekent dat voor de geschiedenis van je bedrijf en voor het dorp? Nou ja, ik zie het zelf samen hier van wat toen zei, dat is geschiedenis, zeg maar. Maar het positieve erom, we hebben nu staan en wat je zegt, ja, is er ook al weer uit voortkomen. Dat zijn dezelfde mensen die dat ook opbouwd hebben. Ja, dat is dan weer positief, zeg maar. Dus ja, er zit twee kanten aan. Er zit een positieve kant aan, dat je focus en snelle stappen moet kennen. Maar ja, er zit ook het afscheid nemen van de geschiedenis, maar dat zit er ook aan, inderdaad, ja. Wanneer zal de fabriek opheffen worden in Broeksterwaard en in Haarlem? Ja, ik denk dat in de rin van dit jaar zal dat al je plak vinden. Dat op een gegeven moment tot stilstand komt. En klopt, dat zal dit jaar wezen, in de loop van dit jaar. Ja. En wanneer hoop je jou de medewerkers meer duidelijkheid aan te kennen? Dat hoop ik aan te kennen, zodat er positief advies is van de ondernemersraad. En ik hoop dat dat heel snel is. Want hoe sneller de duidelijkheid is, hoe fijner dat het is voor iedereen. Dan weet je tenminste waar je aan bent. En ze dus van we zullen volop inzetten op de toast, de melkbatoos. Is daar wel breed in? Er is absoluut breed in. Dat groeit, dat verdienen we heel. Daar hebben we in kansen in binnen- en buitenland. Dus dat is eigenlijk. Er zijn onbeperkt mogelijkheden, wil ik niet zeggen, maar in ieder geval een hele grote mogelijkheden. Ja, voor u zeer interessant.